Ja, er zijn best veel mensen die vorige weer weg. Het is vandaag 19 augustus, Oostenrijk. En dan gaan we morgen de grens over Oostenrijk. En dan gaan we morgen de grens over. 26 juli zijn we Oostenrijk binnen. Met de paarden gaat het hartstikke goed. Die hebben er weer zin in. En dan zullen we zien wat Hongarije ons zo brengt.